vroeg. Maar goed. Vanaf nu is het tijd. Maar ik ben mijn stem pas kwijt. Maar dat terzijde. Je mag weer uren wachten met je stembas in je linkerhand. Want jij mag dus bepalen wat er moet in Nederland. Of jij wel capabel bent en of je alle feiten kent. Oh, dat maakt totaal niet uit, we zijn benieuwd naar je besluit. Je mag nu stemmen. Na deze dag zijn alle peilingen voorgoed gestopt. En kunnen we vastleggen dat het CDA weer flopt. Van de SP tot VVD, je mag weer stemmen. Het is een nieuwe start en een oprecht hoopvol begin. En de zet van op 1, daar mag thank God de fik nu in. Hopelijk is het straks klaar met al die forenfilmpjes, maar ook die ads die moeten weg, net als Dylan langs de weg, je mag weer stemmen. En vind je nou dus eigenlijk echt al die opties kut? Ben je sociaal verplicht dat je ook jouw stemrecht benut? Geef je de kans aan Timmermans? Of denk je... Stem ik op denk of is het dan toch vol best wel gegund? Voor mij wordt er dit jaar gewoon een keertje kop of munt. Er is geen progressief rechts en op links alleen maar slechts. Hoe de fuck moet ik ooit weten wie met bullshit heeft gezweten? Wie heeft hier de beste plannen? Waarom zoveel witte mannen? Kan de BBB regeren? Moet ik Omtzigt toch maar eren? Is Geert Wilders toch oké? Stem ik Jan Potter? Nee, weer moet weer stemmen. Mijn zangstem is altijd het best in de ochtend. Tot vanavond.